feest was enorm. Alle emotie en opgekropte frustraties van de afgelopen seizoenen kwamen eruit in Rotterdam. Paco van Morsel keek zijn ogen uit. Ja, inderdaad. Huilende mensen gezien. En dat waren niet alleen kinderen, maar ook volwassen mannen die in tranen uitbarsten. Dus ja, dat betekent heel wat voor de club. Ja. De spelers kregen 3 dagen vrij om van het feestje te bekomen. Gisteren stonden ze pas weer op het trainingsveld. Voor Van Morsel was dit zijn 2e kampioenschap in 2 seizoenen tijd. Vorig jaar veroverde hij dezelfde titel met NEC. NEC was vanaf voor het begin van het seizoen al gelijk de doodwerde kampioenskandidaat. En dat waren wij niet. Wij waren dat pas eigenlijk in de winterstop dat ploeg ons echt als titelkandidaat zagen. En ja, dat is toch anders dan vanaf het begin af aan. Van Morsel had een belangrijk aandeel in het kampioenschap van Sparta. Hij was een van de sterkhouders in de ploeg van Alex Pastoor. Ja, 12 goals, 12 assists, dus dan heb je wel een grote rol in het behalen van het kampioenschap. Ja, die heeft gewoon een heel goed seizoen gedraaid. Een heel belangrijke speler voor ons geweest. Ja, dat is gewoon echt een hele goede speler. Een echte nummer 10 die voor die positie eigenlijk alles wel heeft. Dus dat is wel een grote aanwinst. Vanaf augustus mag Van Morsel dus, na een niet zo geslaagde periode bij Groningen en Cambuur, opnieuw in de Eredivisie laten zien. En hij heeft er vertrouwen in. Ja, kijk, als je dit jaar gewoon terecht kampioen wordt, dan heb je gewoon een hele goede basis staan. En ja, er zal nog wel het een en ander veranderen. Qua spelers ook. Dus ja, ik denk dat we een heel goed fundament hebben en dat we daarop verder kunnen bouwen in de Eredivisie.